Eigenlijk de dingen die ik mezelf afvraag, dat zijn eigenlijk altijd de oorsprong altijd van een nieuw werk. Don't lose the contact, Rafael, with her. Hier schrijf ik eigenlijk van alle dingen op, allerlei ideeën, allerlei associaties die ik heb. Ik teken daar vormen in die het decor kunnen bepalen. Het is me echt vaak gebeurd dat ik gewoon echt gewoon een goed idee had. Ik denk van, dat blijft wel hangen. Het is echt weg, hè? Echt weg. Het grote voordeel vind ik hier is dat er een veel mindere mate afleiding is. Als ik lange tijd verblijf in bijvoorbeeld in Amsterdam, wat ik een prachtige stad vind. Maar ik word gewoon weer moe van de afleiding van de Red Light District en dan de shops en dan de museums en de toeristen die je over de voeten rijden. Het is bijna onmogelijk om onder je voeten te kijken, om naar jezelf te kijken. Ik denk ook de geografische factor is heel erg belangrijk voor het werk inhoudelijk. Want ik denk ook juist het feit dat we hier dicht bij andere landen zitten, is heel dynamisch. Ik ben juist verplicht om naar buiten te gaan, om mijn best te doen, om andere mensen op te zoeken, om die andere gezelschappen te bezoeken, andere voorstellingen te bekijken. Wat mij nog meer boeit daaraan is dat ik eigenlijk eigenzinniger kan, mag en eigenlijk moet zijn. Going down and you're going over. Het scheppingsproces, bezig zijn met die dansers, dat is voor mij gewoon mijn tool om mijn dingen te ervaren en te ontwikkelen. Dus het is niet zoiets van, ja, ik doe iets en dan doe ik daar iets naast. Nee, ik doe dit.